Donkere wolken verschijnen boven uw basiskwallen incubaat. De vergriezing slacht daar. Het leerlingenaantal neemt af. Het liedse squallen ben visten te duur en bovendien de band het er slecht onderwijs. Ja, er is eigenlijk geen ontsnapping meer mogelijk. Of had Cubaat toch nog een Houdini-act in petto. Welkom op Dijfjouwer van Doch het Vaart in het Dwarp. Marian, wat gaan we doen? Ja, dus de squallen staat centraal. Wij praten met de directeur van de squallen en met oud-leerlingen van de squallen. En de leerlingen zelfs, die vregen wij hoe zij de squallen vinden. Verder hebben wij de mop van Jaap, onze dagelijkse correspondent. En muziek van de band onder leiding van Tjerk Boortsma. En daar gaan we nog maar beginnen. Zij spelen het nummer Squallenbankje. Zet hem op, band. Cuba de squaltje zat tussen de kei. Uw squallenbankje, dat maakt je net mooi. Die mooie squallen is krekt nog verbouwd. En voor uw bandjes, ja, o zo vertrouwd. wij zitten hier, ik zit hier met de Daltons. En ja, de Daltons, je bent al leerlingen van de squallen. Waarom zeg je hem er zo uit? Omdat wij de Dalton-squallen heten. En hoe heet je hem? Henny en Kooistra, ik ben 11 jaar. Dalton 3. Dalton 3? Hoe heet Dalton 3? Bjorne. Ik ben Fenna de Boer en ik ben Jochen hier. Ik ben Brecht. Ik heet Brecht. Ik heet. En hoeveel je best al? 4. Fjouwer. Goed zo. Hey, ga je hem aan de squallen? Nee. Dat mag. Nee? Oké. Maar je had deze kleren aan, omdat je hem... We zijn een Dalton-squallen. En is dat een leuke squallen? Ja, een heel leuk en gezellige squallen. En heb je hem dan ook tralies van de Ruiten Fenna? Soms. Echt weer? En had je meester dan een hele grote sleutelbos? De deur gaat net op slot dat je in het lokaal binnen, toch? Wel als de school dicht gaat. Goed zo. Hey, wat vind je het leukst op squallen? Spatten. Sporten. Gym. Rekening. Ja, ik game. Gymnastiek. Kun je me eens wat zeggen misschien? Jim, geef maar gauw naar de muziek, want we jaren de rap van de band.
z'n nien. Dus maakt ze us net link, want wij binnen ien. Naast mij aan tafel zit Geert Riepkema. En Geert Riepkema is directeur van de basisschool De Rijnborgen. Geert, waar ik nog eigenlijk wel heel benieuwd naar ben. Kun je mij een beetje de essentie van het Dalton onderwijs uitlezen? Nou, de essentie is vanzelf, wij hebben drie poorten. De zelfstandigheid, de vrijheid die BN ha en het geerwerkje van BN. Vrijheid moest ik zien in de vrije keuze van werk. Ze mij zelf iets kiezen, wat ze om werkje willen. En dat doen we vaak maar een stukje presentatie, waar BN dan mee bezig binnen. Je willen de band dus vooral zo lang mogelijk vasthouden. Nou, daar ben je wel niet slagen volgens mij. Geert, waar mij denkt dat zo deze liedjes kwallen Oerijnhouden kiest? Heb je hem daar ideeën bij? Ja, want wat ik nou schets is iets van een gewone squallen. Een heel soort squallen nemen dat ik oer van de Dalton squallen. Maar waar wij echt maar wandelen binnen om het breder te lezen. Wij willen squallen worden van 8 uur tot 6 uur jongens. En dan willen we na squallen ik maar een stukje Dalton on the go. Workshops bij Gelieks. In het filmpje straks kind prachtige workshops zijn van de BN. Kun je er een voorbeeld van nemen? Van hoe ziet dat er dan uit? Wat wil je hem dan precies? Nou, we zullen nou zeggen, dwarp. De Cubaarders hier, die kennen heel wat. Je hebt een uitsturing gewoon over de kunstenaars. Die kunstenaars willen we inschakelen. Ze gaan dus naar de glazenier daar. En dan werken ze on het glas. En de schilders en een natuurman zetten we in. Die gaan maar de meesten het veld in. En zo kan de band daarop intekenen. Dus als ik het goed begreep, dan ben je toch eigenlijk helemaal net zo pessimistisch over de toekomst van de squallen? Ik ben absoluut net pessimistisch over de toekomst van deze school. Want er zit hier een grauwstuk kwaliteit. Het pedagogische klimaat is uitstekend. Het is een fijne sfeer. Dat zie je de hele dag verder wel meemaken. Nou, het geval wel, Geert, bedankt. Dat er hier een mooi film gemaakt is van de squallen. En wij gaan daarnaast even naar Sjen. Ik ben heel benieuwd. Ik ga je dat er nog wat bijzonders te gebeuren. Ik zou zeggen, start het filmpje. Oké, goed gedaan. Denk altijd logisch na, hè? Een ton, hoe groot is die ongeveer? 380. Dat is 380 centimeter. Heb je ooit in je leven een tor gezien van 380 centimeter? Dat is dan van hier naar west. Eens nadenken. Ja, maar niet.
Astrid, er wordt je net volle biertapen, of wat? Nee, er wordt heel weinig bier tapen. Maar we hebben helemaal haast geen bier. Hè? We hebben alleen nog maar een first maar limonade erop zitten. Dus ja. Oh, oké. En ja, breed. Ja, Jaap Mosselman met ik onder de limonade, joh, ja. Ik zeg het, ik zal even naar hem ta. Jaap, goedemiddag. Hallo. Wat vind jij nou van het Dalton-onderwijs? Nou, dat is hartstikke mooi onderwijs. Samenwerken in vrijheid. Dat gebeurt ook in Cubaat. Dus, maar het is hartstikke leuk. En ik ben een keer uitgenodigd op die school. Mocht ik een lesje meedraaien. En was muziekles. En die kinderen moesten allemaal muziekinstrumenten raden. Nou ja, goed. Iedereen... saxofoon, gitaar en een piano. Afijn. En Jantje was aan de beurt en die zei een saxozie. Zit de juffrouw een saxozie? Wat is dat dan? Hij zei nou, toen ik gisteravond aan de slaapkamer liep van mijn vader en moeder. Toen zei mijn moeder tegen mijn vader, als ik je saxo zie, komt er niet veel muziek meer uit. Siske Stone, de bosselman, de bosselman, de bosselman. Siske Stone, de bosselman, hij werkt in Cuba. Siske Stone, de bosselman, de bosselman, de bosselman. Hij werkt in het huisje van La Hammerwille. Naast mij aan tafel is aangeschoven Job Tichelman, oud-leerling van de basisschool Cubaat. Welkom Job, je werkt en woont in Groningen. Je speelt in 2 bands, onder andere Greyline. Van harte welkom. De basisschool Cubaat. Wat is het eerste beeld wat jou te binnen schiet? Nou, dan denk ik aan een school waar alle kinderen, een kleine school tenminste, een gezellige school, waar alle kinderen te voet, per fiets of over sloten springend heen kwamen. En ja, wat verder, goede sfeer. We hebben altijd veel buiten gespeeld na schooltijd. Boerderijen gespeeld, er waren veel kinderen die op boerderij woonden. Hutten bouwen op hooizolders, dat soort dingen. We hebben heel veel gevoetbald op dit veld waar we nu zitten. Dat weet ik ook nog wel. Ja, een keer toen we met jou gevoetbald hebben op het schoolplein, dat mocht eigenlijk niet, maar dat was eigenlijk leuker dan in het veld, vonden we een tijdje. Toen heb jij nog een raam ingetrapt en toen moest je mee naar meester Geert om het op te biechten. Ja. Dat is wel mooi. Dat hebben we wel op zijn Cubaats opgelost, hè? Door met z'n allen wat te lappen en het raampje werd betaald. Kwam goed. Meester Geert valt het sportief op, ja. Hey Job, en verder, wat vond je van het onderwijs op school? Want het valt me op, jij praat geen Fries, hè? Maar vertel eens iets, je hebt wel Fries onderwijs genoten. Ja, nou, ik heb de eerste woorden die ik heb leren schrijven en lezen waren heid en mem, geloof ik. Ja, ik heb in het Fries altijd les gehad. En verder viel me erg op dat het een christelijke school was. Het was het officieel niet meer, maar het was nog wel met het liedboek en zo. En we speelden altijd het kerstverhaal na in de kerk. En ja, daar heb ik nog wel een leuke anekdote over. Ik moest een keer de Wijze uit het Oosten spelen. En iedereen in het dorp kende mij natuurlijk, want een blond jongetje in een rolstoel valt natuurlijk nogal op. En wat veel mensen niet wisten is dat ik thuis een apparaat had waarmee ik kon staan. Dat was bedoeld om mijn benen beter te laten groeien. Want die kan ik helemaal niet gebruiken, want ik heb een dwarslesie opgelopen bij mijn geboorte. Maar bij dat apparaat werd ik zeg maar vastgesnoerd, vastgespalkt en dan kon ik staan. Ook een beetje lopen met zo'n rollator. En de meeste mensen wisten niet van het ding af. Maar in de kerk heb ik dat ding gebruikt om als wijs van het oosten de kerk binnen te lopen. En ik had een cape om, zodat niemand dat apparaat kon zien. Dus het leek eigenlijk net alsof ik opeens kon lopen. Dus toen ik de kerk binnenliep, klonk er een zucht van verbazing in de kerk. En het was eigenlijk net alsof de gelovige Cubanen, of de vrome mensen, alsof die getuigen waren van een wonder. En ja, dat heb ik wel onthouden, ja. Ah, dat is wel een bijzonder verhaal. Wat zullen de mensen gedacht hebben op dat moment? Ja, van, het wonder is geschied. Ja. Hey Job, als je echt even terugdenkt aan deze basisschooltijd. Hè, wat is jouw mening? Moeten die kleine scholen nou blijven bestaan of niet? Wat vind je? Absoluut. Ik heb hele warme herinneringen aan. Ik denk ook, ze bepleiten ook heel vaak kleine scholen, kleine klassen. Nou, dat heb je nu. Dus we kunnen die kinderen veel beter, veel meer aandacht krijgen. Dus en het is gezellig, zo'n dorpsschool. Hoef je niet naar Bolzwart te fietsen of zo. Ik denk dat het moet blijven. Dus jij ziet nog wel toekomst? Absoluut. Hey Job, ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit interview. Ik vond het een erg leuk interview. Wat ga je eigenlijk doen? Ik moet dit weekend, dit weekend wou ik weten. Ik wil dit weekend optreden met mijn band in Rotterdam. Dat is een beetje ver weg. Maar voor de geïnteresseerden, vrijdag de 24e speel ik in de Gloppen in Leeuwarden. Ik wens je veel succes. Dankjewel Job. Waar is zo, waar ben ik? Het is al zo lang alleen. Waar is zo, waar ben ik? Het is al zo lang alleen.
Ja, het is weer tijd voor de paparazzi van de boetecorrespondent. Dikkie, waar ben je? Sorry, ik krijg aanwijzingen dat Dikkie er vandaag niet is. Nou, mensen, daar ben ik ontzettend blij mee, eigenlijk. Want ik ben het wel een beetje zat, die Dikkie. Hè? Het is de pisvlek van de journalistiek. Hij draagt echt totaal niets bij. Ontslagen bij Brandpunt. Eén Vandaag wilde hem niet hebben. En achter het nieuws dacht ook van, uitkotsen die man. Dus, en ik zit er dus mooi mee opgescheept. Ik ben er klaar mee. Brrr. Brenda Sluiter drukt er maar dit in de hand, jongens. Even zien. AK Zo'n 40. Wij nemen Dikkie even onderhand. Hij is er mooi weer. Oké, AK Zo'n 40. Oh, dat is die actiegroep Cubaat. Die opricht is in 1940. Even zien wat erin zit. Zie hem even. Aha, hij is... Dikkie is ontvoerd. Nou, en wat vreselijk. Nou, ik vind dat het op mij valt. Nou, we zullen zien misschien eerder de morgen weer. We zullen zien. Tot morgen. Ladies and gentlemen, hier komt Circus Cubardio! Als het feest is het feest, met de hoorn, met de keer. Op een klooi en in de woorden. Als het feest is het feest. Voor de ordnen, voor de woorden. Voor de dwarsman, voor de staatsman. Voor de zeeman, voor de veeman. Voor de tuinman is het feest. En de moeder draait in de roetjes. Wij zweven mooi, wij zweven hemel heen. De draait in de roetjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer omheen. Het is feest, het is feest, het is feest. Als het feest is het feest. Met de hoorn, met de keer. Op een klooi en linewoorden. Als het feest is het feest. Voor de glastvrouw, voor de kostvrouw. Voor de huisvrouw, voor de boerenvrouw. Voor de juffrouw, voor de mevrouw. Voor de kreemvrouw is het feest. En de moeder draait in de roetjes. Wij zweven mooi, wij zweven hemel heen. De vrouw die draait in de roetjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer omheen. Het is feest, het is feest, het is feest. Als het feest is het feest. Met de hoorn, met de keer. Op een klooi en in een woorden. Als het feest is het feest. Waar de drankman, voor de bankman. Voor de spoorman, voor de noordman. Voor de pakman, voor de vakman. Voor de keerman is het feest. Voor de loonvrouw, voor de stroomvrouw. Voor de zeevrouw, voor de bosvrouw. Voor de seksvrouw, voor de ex-vrouw. Voor de doensvrouw is het feest. Voor de wietsman, voor de wietsman. Voor de varman, voor de warman. Voor de vrijman, voor de vrijman. Voor de spielman is het feest. En de moeder draait in mutsjes. Wij zweven mooi, wij zweven hemel heen. De vrouw draait in mutsjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer omheen. Het is feest, het is feest, het is feest. Het is feest, het is feest, het is feest. Meesten, bedankt voor het zien. Dit wie de Squaljoet en morgen zeg je hem sport, spul en muziek. Oh, en morgen. En ik wil nog even de groeten van Kees Jansen, mijn collega. Dag Kees. En morgen. Het is feest. En de moeder draait in mutsjes. Wij zweven hemel heen. En de draad draait in mutsjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer